dankjewel Groningen. Stekel, we hebben een prachtige dag hier. Ja, schitterend. 9e interview gaan we al doen, mooie ondernemers. Ja, nee, het is altijd. Ik vind het zelf ongelooflijk inspirerend om ver uit die randstad gewoon te zien wat er hier gebeurt. En het is de tweede keer ook dat we in Groningen zijn. En ja, ik ben net als de vorige keren ook weer onder de indruk van hoeveel er in Groningen gebeurt. Weet je, op wat voor fantastisch niveau mensen hier aan het innoveren zijn. En wat ik ook heel leuk vind, want er is in Amsterdam toch wel echt iets minder, de saamhorigheid. Ja, het is hier veel gezelliger. Het is hier veel gezelliger. Ja. Ik heb bij ons... Ja, nee, maar dit is zo. Nee, daarom. Het is absoluut zo. We zijn ook wel eens een dag in Eindhoven geweest. Ik zie wel overeenkomsten daarin. Waar hier vandaag tegen mensen... Marijn, we gaan ga je zo even voorstellen. Ja. Waar hier vandaag eerder mensen zeiden van wat je hier merkt, de saamhorigheid. Omdat een relatief kleine club mensen is hier groot. Dat merkte ik toen in Eindhoven wel. Klopt. Amsterdam helemaal niet, kan ik je vertellen. Maar we gaan het over jouw bedrijf hebben, Marijn Stapert. Peet is het bedrijf. Ja, klopt. Op de website staat debiteurenbeheer met een glimlach. Juist. Wat is dat? Ja, wij maken iets wat niet leuk is, maken we leuk. Wat is het? Peet is een softwarebedrijf. En wij helpen om bedrijven en organisaties sneller en eenvoudiger facturen betaald te krijgen. En dat doen we met behulp van slimme software. En dat doen we nu een vijftal jaar en zijn inmiddels uitgegroeid tot het grootste online debiteurenbeheerplatform van Nederland. En we bedienen zo'n 11.000, 12.000 accounts, waaronder een ZZP'er met één incassotraject tot partijen met een paar miljoen facturen. En ik keek net om me heen hier en ik zie toch een viertal partijen die onze software gebruiken. Dus dat doet me goed. Ja. En, hey, mogen we eens even helemaal aan het begin beginnen? Waarom ben je dit gaan doen? We zijn in 2013 met een vijftal ondernemers gestart. En Peet komt natuurlijk niet uit de lucht vallen, maar dan moet ik even terug naar 2012. Ik heb zelf ervaring opgedaan in de online dienstverlening bij het bedrijf Yuki. Een bedrijf opgericht door de oprichters van Exact Software, wel bekend. En daar heb ik ervaring opgedaan met online dienstverlening. Uiteindelijk actief geweest in Noord-Nederland voor het aan de man brengen van de software. Maar het was niet mijn bedrijf. Ik was geen aandeelhouder, dus ik had ook geen grip op de structuur en op de weg die werd ingeslagen. Toen ben ik gaan kijken naar andere concepten, naar een eigen concept. En uiteindelijk gekeken naar traditionele markten die je met software op een andere manier kunt benaderen. En uiteindelijk in aanraking gekomen met... ik wou zelf het platform laten ontwikkelen in Groningen door een softwarebedrijf. Uiteindelijk kwam ik in aanraking met de jongens van Moneybird. Die hadden op dat moment een platform dat heette Want My Money. En dat platform heb ik kunnen overnemen met mijn compaan van het eerste uur. En dat hebben we verder doorontwikkeld. Maar een van de belangrijkste succesfactoren van een bedrijf, van een start-up, en die fase zijn voorbij, maar is wel het team. Dus we hebben in 2013 zijn een drietal succesvolle ondernemers ingestapt en hebben met vijf man de schouders eronder gezet. En hebben we de oplossing die het destijds was. We zijn begonnen met het uitautomatiseren van een incassotraject. Oftewel zonder tussenkomst van een incassobureau een middellijk incassotraject starten. En dat hebben we verder doorontwikkeld naar een platform waarbij we daadwerkelijk bedrijven helpen met het sneller en eenvoudig betaald krijgen van die factuur. Waarbij we namelijk de oplossing hebben van factuur tot aan de deurwaarder en dat uitgeautomatiseerd. Ja, en laten we daar nou even in detail naar kijken, want dat vind ik interessant. Je zegt, we automatiseren het helemaal. Tegelijkertijd zeg je, we doen het met een glimlach en het blijft heel menselijk. Nou, volgens mij, weet je wel, er zit een beetje een tegenstelling in. Dus leg eens uit hoe jullie dat dan doen. Ja, je bedoelt automatiseren en ja, wat zijn dan de stappen? Waarom zouden mensen eerder betalen en wat heb je dan geautomatiseerd? Ja, nou, wat we doen heel simpel is, wij koppelen aan de bestaande infrastructuur. Dat is de boekhoudpakketten die men gebruikt. En wij starten met de verzending van die factuur. En die factuur, dat template verrijken we met een tweetal dingen. Dat is één, eenvoudig om te betalen, dus alle betaalopties. Dus dat je eenvoudig met een ideal button of zelfs contant betalen. Zal ik zo meteen maar het begint al met het beheer van de factuur, het versturen van de factuur. Juist. Ja. Dus we doen ook daadwerkelijk... Je pakt hem helemaal aan de voorkant op. Ja, klopt. Ja. En wat daarnaast belangrijk is, eigenlijk twee dingen die van belang zijn voor een heel efficiënt debiteurenbeheer en een heel effectief debiteurenbeheer. Dat is communicatie. Het is op het moment dat er iets is met een factuur niet correct, de levering niet correct of men kan niet betalen, dat je die communicatie stroomlijnt. Dat doen we door middel van een communicatieportal.
En daarnaast eenvoudig om te betalen. Dus hoe laagdrempeliger of hoe eenvoudiger het is om te betalen. Alle mogelijke manieren. Nou, ben je daarmee ook een concurrent van Moneybird geworden dan? Want die versturen ook rekeningen? Nee, totaal niet. Totaal niet. Moneybird is echt een boekhoudpakket geworden. En wij maken niet de factuur op. Dus je hebt altijd nog een Moneybird nodig. Of een Yuki. Exact, of een Yuki. Ja, wij koppelen aan die bestaande structuur. Anders, maar ik ben de naam even kwijt. Maar... Ja, en nee, het heet nog steeds Yuki. Ja, ik dacht dat ze... Nou, doe het even. Ze hebben misschien een afgeleide Dizzy Data, maar het is nog steeds Yuki. En daar koppelen we aan. Dus wij maken niet de factuur op, maar doen de SEC de verzending en de opvolging. En, dus je moet het zo zien, wij halen die data op, wij sturen die factuur naar die klant. Verrijken dat met die klantportalen en die betaalknop. Op het moment dat die niet binnen die termijn betaald wordt, 14 dagen of 30 dagen, sturen wij automatisch een herinnering. Nou, dat is een volledig geautomatiseerd proces. Alleen het belangrijkste, en dan terug te komen op jouw vraag, is dat we wel de communicatie stroomlijnen. Dus je blijft het persoonlijke contact houden. Dus ik zeg ook altijd, de meest vriendelijke manier van debiteurenbeheer is de manier zoals wij dat inrichten bij Peet. Is namelijk, je geeft je debiteur alle tools om te reageren of eenvoudig te betalen. Ja, maar goed, dan betaalt zo'n debiteur niet. Ja. Zeg je, ja, hou de communicatiestroom op gang, dan worden het toch weer gewoon mensenwerk. Moeten gewoon weer gaan bellen, of ja, niet? Nou ja, klopt. We hebben dus een oplossing van factuur tot aan de deurwaarder. Dus je begint met factuurverzending en herinneringscyclus. Dat gaat volledig in look and feel van het bedrijf. En op het moment dat er dan een factuur blijft openstaan, ja, dan hebben we nog een geautomatiseerd middellijk incassotraject. Waarbij wij de middellijke incasso berekenen. En je eigenlijk met één druk op de knop een incassotraject start. En daarmee gebruik je ons label, het label Peet. Dus het voortraject is blauw en vriendelijk, in volledig in look and feel van het bedrijf. Dan krijg je een middellijk incassotraject en daar gebruik je het label Peet. Nou, wat is nou de kracht? Dan worden de kleuren rood. Dan wordt het rood en urgent. Ja, de tonatie wat dwingender. Het is een heel effectief incassotraject. Het is een traject van 30 dagen. Omdat wij vinden dat je in 30 dagen tijd de ruimte hebt om met die klant eruit te komen. En wij berekenen die wettelijke incassokosten. Dat is een staffel die wettelijk bepaald is. En wat is nou de kracht, hè, om weer terug te komen op de meest vriendelijke manier van debiteurenbeheer? Is namelijk dat je tijdens die fase, normaal gesproken is het verdienmodel... voor incassobureaus is die wettelijke incassokosten. Ja. En wat wij hebben gedaan, je betaalt een vast tarief, €20 voor zo'n incassotraject. En de opbrengsten zijn voor jouzelf. Nou, daarmee geef je de ondernemer nog steeds de ruimte om op een hele nette manier eruit te komen. Ja, en op een gegeven moment ook te zeggen, joh, weet je wel, als je 20 betaalt, als je er 20 bovenop doet, is het ook goed. Ja, nou ja, want wat vaak gebeurt, hè, want dat is het gebrek aan transparantie in de wereld, is namelijk dat men snel de hoofdsom betaalt. En dan heb je bij P twee mogelijkheden. Je kunt zeggen, nou weet je, de kous is af. Of je zegt van, nou weet je wat, ik wil toch nog die extra vergoeding in de vorm van incassoopbrengst hebben. Nou, en die ruimte heb je bij ons op het platform. En daarmee creëer je dus de ruimte om op een nette manier er nog uit te komen. Dus je blijft zeg maar in contact met je debiteur, maar je maakt wel gebruik van het vreemde ogenprincipe wat een incassobureau ook heeft. Hey, wat je net zei, dus deel doen we stroomlijnen, automatiseren, et cetera. Deel zeggen we van, het blijft dat menselijk contact, maar help je. Maar wat doe je dan? Zet je dan zeg maar een mailtje klaar of geef je een herinnering aan mij? Het is verstandig om weer even contact te hebben met die persoon. Of hoe werkt dat? Dat is een hele goede vraag, want wij onderscheiden ons door het feit dat wij een totaaloplossing bieden. Dus wij voeren ook daadwerkelijk de acties uit. Dus wij zeggen niet, hier moet een mailbericht heen of een sms-bericht of een gesproken bericht van een belroep. Nee, wij doen ook daadwerkelijk die actie. Zelfs een fysiek document gaat via onze printstraat. Stel je voor, we hebben geen mailadres en dan moet een factuur naar diegene. Dan wordt die netjes bij ons in de printstraat afgedrukt en verstuurd. Ja. Dus wij voorzien in alle acties. Dus en dat is natuurlijk, als het volume is, voor een bedrijf is natuurlijk heel belangrijk. Want je besteedt het totaal uit aan jullie. Dat loopt. Het is echt om te zorgen wat dat betreft. Absoluut. Ik zat aan het begin nog even te denken, weet je, ik ben ZZP'er, ik heb niemand in dienst. En ik heb een boekhoudpakket met een facturatiemodule. Dat werkt op dezelfde manier. En dan zie ik wat de open posten zijn. Dan zeg ik herinneren en dan gaat er een mailtje heen. Ja. Dus het werkt natuurlijk allemaal wel een beetje hetzelfde. Maar ik moet het wel allemaal zelf doen. Klopt. Ik moet er zelf over nadenken. Dus dat is denk ik dan het belangrijkste. Ja. En als je 1000 of 10.000 of zelfs een miljoen facturen, dan gaat dat niet. Dan wordt het andere verhaal. Nee, dus eigenlijk wat realiseren we? Op het moment dat je de software goed inzet, dan zul je zien dat je eerder je geld hebt. Minder kans op wanbetaling, enorme tijdsbesparing. We zien soms wel dat je dat 5 FTE bezig is met debiteurenbeheer, waarbij de helft naar huis kan. En je hebt op één platform alles ter inzage. En je ziet precies welke euro zich begeeft in je organisatie. En dat is heel waardevol. Ja,
Hoe groot zijn jullie inmiddels? Want je zei, we zijn de grootste, maar hoe groot is dat? Hoeveel klanten heb je in Nederland? We hebben op dit moment zo'n richting de 12.000 accounts, waarvan zo'n 1.000 debiteuren hier afnemen. En op dit moment gaat gaan er miljarden over ons platform. Ja? En we helpen veel bedrijven, maar we gaan nog veel meer bedrijven helpen. Ja, want wat is de ambitie? De ambitie is groot. We hebben gezien dat je niet te snel internationaal moet. Dus uiteindelijk zijn we heel schaalbaar. En zijn we nu bezig met aan het oriënteren in België en de UK, de eerste klanten. Maar wat we willen is ook dit jaar weer verdubbelen in omzet en in klanten. En we zien een beetje een verschuiving. Dat kan in Nederland al? Dat kan in Nederland, ja. Die markt is zo groot nog. En we zijn hier eigenlijk nog maar een paar jaar actief. En we zien nu dat de behoefte is er. We creëren ambassadeurs. Het is namelijk niet leuk om achter die facturen aan te gaan. Op het moment dat je een oplossing hebt die leuk is, maak je ambassadeurs, creëer je ambassadeurs. En het is voor ons steeds makkelijker om het aan de man te brengen. En de ambitie is groot en we gaan nog heel veel ondernemers in Nederland ook internationaal helpen met de opvolging. Hey, internationaal, vertel daar eens wat over. Wij spreken regelmatig partijen die of internationaal gaan of internationaal geprobeerd hebben of het nog weer een keertje proberen. Waar toch de les wel van is, zeg maar, je technologie kan overal hetzelfde zijn, maar cultuur is een heel belangrijk element om succesvol te zijn, succesvol te worden in een ander land. Ja. Kijken jullie daarnaar? Ga je naar Engeland omdat je denkt, daar hebben ze eenzelfde betaal? Ja, dat is een hele goede vraag. Kijk, als ik Duitsland als voorbeeld neem, dan heb je een hele andere cultuur qua betalingen. Alleen de opvolging, factuurverzending en opvolging is in elk land gelijk. Je zit alleen met een andere wet en regelgeving aan de achterkant. Dus we gaan ons ook focussen op SEC-debiteurenbeheer. We gaan daar niet een middellijk incassotraject of een gerechtelijk traject initiëren met een deurwaarder. Alleen hebben we ook gezien dat het simpelweg enorm lastig is om internationaal uit te rollen. Je software kan wel klaar zijn, alleen je moet wel zorgen dat je... Het gaat vaak gepaard met enorme investeringen, ook geldtechnisch gezien. Ja, om een internationaal salesapparaat op te tuigen. Dus we zijn nu gegroeid in België, simpelweg omdat partijen een Nederlandse vestiging hebben. En zeggen, hey, we zijn ook in België actief en in Duitsland. Kunnen jullie daar ook? Nou, zo zijn we aan het pionieren nog. Alleen dat gaat zometeen wel in rap tempo... Wat betreft de aantallen en omzet in Nederland. Maar je zegt, daar is geld voor nodig. Hebben jullie daar geld voor? Hebben jullie investeerders voor nodig? Nou, we hebben alles gefund vanuit de zittende aandeelhouders. Daarmee hebben we ook iets kunnen realiseren in die zin dat wij... want ik zeg altijd, de belangrijkste beslissingen om iets zijn de beslissingen om iets niet te doen. Vanuit de ondernemersgedachte. Het is heel makkelijk om omzet te grijpen. Alleen het is veel moeilijker om omzet te laten liggen. Maar dat is vaak zo omdat je een liquiditeitsdruk hebt. Nou, we hebben een heel rustig gebouwd omdat we simpelweg de funding hadden vanuit die zittende aandeelhouders. En daarmee heel erg gefocust op de beste oplossing en gebouwd aan een merknaam. Als we snel omzet zouden willen realiseren, hadden we al lang white labels in de markt gezet. Ja, want dat is nog een van de dingen die ik zat te denken. Dat is ook een strategie, hè? Dat station is inmiddels gepasseerd. We bouwen aan een merknaam Peet. En we groeien dusdanig. Jullie hebben het ongetwijfeld gelezen, maar we geven op dit moment 1,2 miljoen euro uit om als hoofdsponsor van FC Groningen te fungeren. Ja. Nou, dat is een beslissing die neem je niet zomaar. Dan moet je dat geld ook hebben, bedoel je? Ja, eens. Ja, want dat moet wel netjes betaald worden. Ja. En ook nog vooraf. Dus ja, dat is voor ons... we hebben het goed voor elkaar in die zin. Dat is, en het mooie van het voetbal sponsoren, daar waar ik ook nog wel wat van weet, is dat je er over het algemeen ook heel weinig voor teruggeeft. Dus dat weet je ook van tevoren. Klopt, maar, ja. het is... Zeker bij Groningen. Ja, maakt niet uit. Het is verdraaid lastig om... Maar ik vind het wel... Vertel daar iets over. Als je erin stapt, behalve dat je... Welke afwegingen maak je dan als je dat gaat doen? Want maak je dan een berekening hoeveel minuten krijg ik terug van Studio Sport? Je moet je voorstellen, we zijn met 5 man verantwoordelijk voor de toko. En heb je altijd een paar die zijn ondernemend, die zien overal mogelijkheden. Dan heb je 1 of 2 die zijn wat terughoudend en die zeggen van ja, dat is leuk en aardig, maar werk het eerst maar eens uit. Ja. En waarom een voetbalclub en waarom niet een Sven Kramer? Maar die kost ook 1 miljoen euro. Ja. Dus het is een hele weloverwogen beslissing geweest. We hebben een plan gemaakt, we hebben dat helemaal uitgewerkt. Ik denk dat een van de voordelen die we hebben met een SaaS-oplossing, met een softwareoplossing, is dat wij een recurring component hebben. Dus een klant die sluiten we aan, maar die is niet zomaar weg. Dat betekent dat we ook
Gekscherend kun je zeggen van, nou weet je wat, we betalen 1,2 miljoen euro. Maar als we het eerste jaar 600.000 euro aan omzet realiseren via de kanalen van de shirt sponsoring, dan is het een hele reële optie. Ja, want je kijkt namelijk naar andere componenten als waardeopbouw, dat recurring component en het aantal klanten. Nou ja. Nou, en het past natuurlijk dan ook wel bij de logische fase waarin je bedrijf zich nu gaat bevinden of al bevindt. Ja. Je zei net van ja, het product staat eigenlijk wel. Ja. We hebben voor gekozen niet white label te gaan, maar onze brand te gaan bouwen. Ja, dan moet je marketing gaan doen. Eens? Ja, dus ja, dan kun je op duizend en één manieren doen. Maar sportsponsoring is natuurlijk nog wel één van de manieren om je merk te laden. Bekendheid te vergroten. Eens. Ja. En ja, nee, absoluut. En zo zien jullie het ook. Ja, nee, absoluut. Ja. Ja. En nogmaals, we hebben een heel plan gemaakt. En je ziet nu simpelweg dat ze vrucht afwerkt. En ik denk dat een van de belangrijkste en mooiste voorbeelden is wel dat een grote corporate die zei in eerste instantie, ja, jullie zijn maar met 20 man. En nu zeggen ze, kom maar langs. Ja, dus ergens gebeurt er iets. Hè. Je wordt ja, dankzij die sponsor. Ja, absoluut. Ja. Ja. En daarbij, het wordt voor ons steeds makkelijker. Ondanks dat je, want je wil, dat is de reden van die sponsoring, is wil, je hebt een bewezen oplossing. Je hebt ambassadeurs, maar je wil de wereld kenbaar maken. Hoe ga je dat dan doen? Ja. En we zien nu simpelweg dat ook partijen bellen en zeggen van, hey, wat doen jullie? Maar mogen we klant worden? Ja, en ergens gebeurt er dan iets. Hè. Dus ook nooit meer vragen over een ISO-certificering of beveiliging. Nee, dat hebben we goed voor elkaar. Alleen je straalt toch wat uit, dus mensen nemen het voor waar aan. En dat helpt bij het genereren van een klantportfolio. Ja, wat voor dingen gaan jullie nog meer doen qua marketing de komende periode? Want dat zal de focus hebben, denk ik, hè? Ja, nou is het wel zo dat dat gebleken is dat op zo'n shirt staan is leuk. Maar daaromheen moet je je merk nog laden. Je moet activeren. Dus, ja, want, juist. Ja. Want je hebt de merkactivatieprogramma's eromheen. En daar hebben we ons, in die zin is dat wel tegengevallen. Hè? Dus daar gaat ook nog enorm veel geld in om. En best wel veel energie en inspanning kosten om het te laden. Ja. En ja, alleen daarnaast zijn we ook nog bezig, los van marketing, is het ook gewoon simpelweg, het blijft buffelen. Hè? We moeten ons constant, moet je ook waarmaken waar je voor staat. Het is niet gemakkelijk om zo'n platform te bouwen. Heel veel partijen zeggen van, hey, weet je wel, hebben jullie geen concurrenten? Ja, dat hebben we wel. Alleen we zijn op dit moment gewoon het beste jongetje van de klas wat betreft de software. En daar ligt onze uitdaging. Nou, en daarnaast zijn we bezig met het uitbreiden van ons portfolio qua dienstverlening. En dus we zijn in de financiering gestapt. Het doen met ABN AMRO als samenwerkingspartner. Debiteurenfinanciering, hè? Dus juist, juist. En dan wel een andere benadering. Dus in die zin, het is anders dan bijvoorbeeld een factoring en dergelijke. Wij verlenen een flexibel zakelijk krediet. En dat kunnen we heel scherp met ABN AMRO doen. Met Nieuw-Ten in dit geval. Simpelweg omdat wij meer datapoints hebben. We hebben dusdanig veel datarecords en data op ons platform. Dat we dus voor het risicoprofiel veel beter een analyse kunnen maken. En waardoor wij in combinatie met hun een heel scherp rentetarief kunnen hanteren. En ja, dus we zijn los van de gestart als incasso naar voren gegaan wat betreft debiteurenbeheer. En je ziet nu dat we een platform worden waarbij het niet uitmaakt welk boekhoudpakket je aan de voorkant hebt. Exact, de Reason, Twinfield, Moneybird. Je hebt PSP zit midden voor de betaaltransacties. Yep. Aan de achterkant hebben we advocatuur en deurwaarders. En daarnaast hebben we nu zeg maar ABN en Nieuw-Ten als eerste financieringsoplossing. Maar ik sluit niet uit dat er misschien ook nog wel meer gaan volgen. Yep. Dus daar ligt onze focus. En ja, we gaan een hele mooie tijd nog. En wij komen over 2 jaar weer in Groningen. Waar zijn jullie dan? Leuk. Nou, als ik naar mezelf kijk, persoonlijk als ondernemer, heb ik altijd gezegd, zijn een drietal pijlers belangrijk. Dat is waardeopbouw creëren. Nou, dat doe je door middel van je platform. Daarvoor hoor je klant. Ja. Juist, een recurring component, zodat je niet alleen stilstaat, maar daarnaast ook een exit-strategie. En dat betekent niet dat ik bezig ben met een exit, helemaal niet. Want ik vind het veel te leuk om nog steeds hieraan te werken. Alleen, ik vind wel dat je scherp moet blijven waar de markt zich naartoe beweegt. Ik zie het voorbeeld van thuisbezorgden, zie je ook enorm veel partijen nu op inspringen. Ik ben benieuwd wat dat gaat doen met die markt. En zo moeten wij ook constant alert en scherp blijven. Ja. En een exit voor ogen houden. Niet zozeer dat we daarmee bezig zijn, maar je moet wel altijd kijken naar het momentum en het momentum grijpen. Ik heb te veel ondernemers gesproken die daar naartoe gewerkt hebben, maar op welke manier dan ook dat niet hebben verzilverd. En nou ja, nogmaals, absoluut niet meer bezig. Alleen ik sluit niet uit dat we nog mooie stappen gaan maken en misschien wel met partnerships en voornamelijk ook internationaal. Ja. Ja, spannend. Super, nou, zeker. Heel veel succes ermee en dankjewel.
Dankjewel. Graag gedaan. En ik kom wel een keer in de... Ik nodig jullie graag uit bij een wedstrijd. Ja, absoluut. Leuk. Ja. Als wij uitkomen voetballen. Ja. Geweldig, dankjewel. Ja. Als jullie uit gaan voetballen, dan zie ik jullie allebei daar. Ja. Hey, ontzettend bedankt voor het kijken. We bedanken zoals altijd de sponsors. Dat zijn onder meer PQR voor hosting van de website. Jetstream uit Groningen voor de livestream al 8 jaar lang. Bier & Co. voor de biertjes en Baksbier vandaag speciaal voor de biertjes. We waren vandaag de hele dag te gast bij Voice. Daar grote dank voor. En ik wil niet afsluiten, Stekel, zonder te bedanken al deze mensen die hier waren. Wij vonden het heel gezellig dat jullie er waren. Laten we zo nog wat drinken. En bedankt. Dank allemaal. Goed.